Beste vrienden, truthseekers, Gino hier terug van Friends for Truth. Tweede filmpje vandaag op 9 augustus, maar het zijn een aantal zaken die ik zie en dat ik vind dat ik niet kan wachten om het tot bij jullie te brengen. Vandaag zullen we even kort ingaan, tarot bij Janine, waar ze haar wijze woorden, analyses, opinies en ook de volledige Zodiac kaarten legt in feite. Waar dat ze dus een aantal zaken eruit had al, ego van de mens, naar wat gaan we financieel, waar gaan we zitten binnen een jaar, volgens jaar gaan we terug onze vrijheid hebben, waar zitten de witte krachten, de allianties enzovoort enzovoort. Naderhand gaan we een kort beluisteren, niet de volledige video van Ilona van de ware kracht. En zij had in feite voor Nederland, België en Duitsland de kaarten leggen voor te kijken de volgende 14 dagen hoe ziet de evolutie voor die 3 landen eruit. En dan sluiten we af eigenlijk met iets grappigs, maar ja goed, het is natuurlijk niet zo grappig, maar van eigenlijk David Harris Jr., dus ook een reporter zeer gekend. En die gaat eigenlijk bloot gaan leggen in feite dat CNN letterlijk dus zegt dat de mensen die de schorpioenensteek gekregen hebben in feite superverspreiders zijn. En ze tonen dat bij CNN aan de hand van een case. Dus CNN, we spreken hier wel over de communistische netwerk, de CNN zelf, die uiteindelijk dat volledig blootgeeft. Voilà, we gaan starten met share screen zoals dat we altijd doen. En dan kunnen we starten met tarot by Janine. Voilà, we gaan starten met Janine. Voilà, ik ga af en toe stoppen om hier en daar wat zaken bij te lichten. Voilà. Eerst gaat ze in feite haar wijze woorden, opinies, analyses laten komen, op ons af laten komen in feite. It has been called the hot month. A lot of people are finding this to be the tipping point. There's a situation brewing and everybody can feel it. France showed us a little taste of what looks like either the deep state. Ja, zoals dat jullie waarschijnlijk allemaal goed volgen, Frankrijk is dus echt wel met miljoenen constant de baan opgekomen. Dus sedert dat Macron een beetje voor 14 juli aangekondigd dat sanitaire pas zou nodig zijn bijna in alles wat dat ze maar kunnen of willen doen in Frankrijk, zijn de mensen massaal beginnen opkomen. Je kunt zeggen, het is de Franse revolutie nummer 2 die volop bezig is. En ze hebben ook aangekondigd daar dat ze dus vanaf 15 augustus, als ik het goed heb, dat de camionchauffeurs eigenlijk volle bak alle wegen gaan afsluiten. Dus met andere woorden, de Franse revolutie is er echt gestart. En de Fransen kennen die gaan dus echt niet meer terug. Dat is duidelijk. What I'm getting is what's happening in France. So go look it up and watch my Sending Ravens if you want to know how I saw it. I think it's a speeded up version of what was coming. If we allow these things to go forward and we keep giving away our rights, we bow down. In feite zegt Janine hier dat volgens mij ook, niet altijd, maar in veel gevallen wel, zijn het de witte krachten, de alliantie, die eigenlijk de puppets, Macron is volgens mij een puppet op dit moment van de witte krachten, die eigenlijk de puppets verplichten om hun agenda volledig bloot te geven en dan nog in een enorm versnelde situatie, zodanig dat we dus allemaal gigantisch boos worden en kwaad en schrik krijgen en angst en noem maar op, zodanig dat het dus absoluut niet passeert en dat we het dus niet meer aanvaarden, dat we dus effectief wakker zullen en moeten komen in feite, want we hebben geen andere keuze niet meer. Dus het is dat ze nu eigenlijk uitlegt. And we don't say no to tyranny. Exactly what's happening in France will happen to everybody. Okay, now France is, interestingly enough, not bowing down. And possibly the alliance chose France to be the shadow, I know the shadow government. Ja, even natuurlijk die publiciteit waar we niet van onder kunnen spreken. Governing everybody, by the way, my opinion. Okay, so I believe that the French government is puppeted to show the hand of the deep state, but speed it up 10 times.
So I highly recommend educate yourself and go look it up. Okay, you won't find it on mainstream media. You'll just find a toned down version, but the whole country's being shut down. And the people are shutting it down because they won't put up with what's being forced upon them. Okay, but for the most part, they're stepping away from their positions because they're being forced, and other people around them are being forced. Hier legt ze ook uit dat ook in Frankrijk, maar ook hopelijk in andere landen, dat er mensen als zouden geforceerd worden om de schorpioenensteek te nemen, dat ze carrément stoppen met hun werk of ze laten ons ontslaan in feite. En dat is natuurlijk het beste dat je laat ontslaan uiteraard. Want er zullen heel wat nieuwe opportuniteiten komen, mensen, en we gaan niet meer zo heel lang moeten wachten nu. Dus er komen nieuwe opportuniteiten in de nieuwe wereld waar we zelfs nu niet aan kunnen denken. Er hadden heel andere structuren gaan komen. Dus we gaan allemaal duidelijk aan de slag kunnen. Dat is geen probleem, maar laat je absoluut geen schorpioenensteken zetten voor te gaan werken of voor uw vakantie. Alsjeblieft mensen, alsjeblieft. Laat die vakantie toch een keer voor een jaar zeggen. Neem een keer een vakantie dan in je buurt. Ga een keer gaan wandelen in de gezonde natuur. Geniet ervan. Laat de gsm'tjes dan misschien ook thuis of steek ze in je broekzak afgesloten. Allee ja mensen, we kunnen inderdaad al beginnen met te werken naar de nieuwe wereld. To do things, take cures that they don't want to take. They're being forced to comply. So they're saying no. For the most part, but I think their approach it's on the line, but it's absolutely what they need to do. And I feel like some places that can work and other places we're going to have to use what laws are still in place. For quite a while now, it looks like France's legal system is completely corrupt. I think the legal systems all over the world are, but, and this will really show it. This what's going on in the world right now is going to show everything. Ja, hier legt ze ook nog duidelijk een keer de vinger in de wonden. Want ze zegt, kijk, alle regeringen, alle overheden wereldwijd, en ze heeft gelijk, ik sta er volledig achter, zijn compleet corrupt en dienen volledig te verdwijnen. We gaan naar heel andere structuren, mensen, veel meer regionaal getint, kleiner, met veel minder mensen die daar toch maar zitten, niks te doen. Die mensen gaan allemaal andere jobs hebben, andere mogelijkheden, geen enkel probleem. Het zal allemaal veel beter worden dan dat het nu is, mensen. Everybody, just how corrupt their government is, people. And I believe that's what the alliance is trying to do. Okay, the shadow government that's in every country, as far as I know, from what I can see, is trying to show. Hier legt ze ook uit dat, en ik sta daar ook achter, dat er in alle landen eigenlijk schaduwregeringen zijn of schaduwstructuren die eigenlijk door de alliantie, Trump en zijn alliantie, maar dat is natuurlijk ook Poetin, dat is Modi in Indië, dat is Xi in China, dat is in vele andere landen ook, zijn er dus echt wel alliantiemensen, militairen, maar ook andere mensen die in feite aan het werken zijn naar de nieuwe structuren. En die zitten nu eigenlijk als een schaduwparlement of een schaduwstructuur alles aan het volgen, in feite wat er nu gebeurt, maar ze zijn klaar in feite om in te grijpen in de komende weken, maanden. By puppeting the government of the area, okay, they're just puppets at this point. This is my belief. They're showing you the hand of the deep state, and they're speeding it up and intensifying it, so you really get the picture. Don't throw your neighbor under the bus just because they do or don't have the cure or the pass. Dat is ook belangrijk, hè? Dus ik heb dat ook moeten leren en ja, iedereen moet daar nog zijn les in nemen. Maar we mogen, ze proberen altijd de mensen tegen elkaar op te zetten, zwart, wit, groen, rood. Maar nu natuurlijk proberen ze dat te doen met, heb de schorpioenensteek gehad of je hebt dat niet gehad. Ze willen ze weer al die twist zaaien in feite tussen de mensen. Doet dat niet mensen, dat is dan vooral voor de mensen die de schorpioenensteek niet wensen te nemen. Gaat ook de mensen die het genomen hebben, maar je mag niet vergeten, die mensen hebben geageerd meestal uit een hypnose. Ze weten ook niet goed wat ze gedaan hebben. Help die mensen ook volle bak, steek ze niet in dingen en omgekeerd ook niet. Laat ons elkaar helpen, laat ons elkaar bijstaan en zeker niet terug in een twistpositie gedwongen worden, want is dat natuurlijk dat de zwarte krachten altijd maar opnieuw proberen te doen. For all of these draconian things that are being asked of us. Don't throw your neighbors under the bus. Look at who's really the problem
it's the government and who are largely deep state at this point. Okay, so that's who actually created your problems. Okay, not each other. So they're trying to separate people and pit them against each other and get people walking around with that gold star, just like, you know, the Second World War. Okay, gold star. Hier maakt ze de referentie naar de hele ster in de Tweede Wereldoorlog. We weten allemaal over wie dat we het hebben. Dus dat ze uiteraard terug op die manier wensen hetzelfde te doen, maar nu met de mensen die de schorpioensteek gehad hebben en degene die het niet gehad hebben. Dus we kunnen daar uiteraard nooit mee akkoord gaan. This time is who doesn't have a pass. Okay, so all of that is tyranny, and we need to say no to that. Okay, but we need to do it in a peaceful way that's much more powerful. Okay. Hier is heel duidelijk, en ik sta er ook volledig achter, dat betogingen moeten gebeuren, veel meer, zeker ook in België. We moeten volle bak beginnen betogen, maar altijd vredelievend, vreedzaam, want dat is het echte wapen. Zeker nooit gewelddadig, dat brengt niks op. Geweld trekt alleen maar nog meer geweld aan, dus doet dat niet, mensen. Iedereen is natuurlijk vrij voor te doen en te laten wat ze wensen. We zijn soeverein, hopelijk toch zo lang mogelijk nog. We gaan terug naar echte soevereiniteit. Maar denk toch echt wel goed na voordat je mogelijk geweld zou gebruiken. There's much more powerful ways than literally coming out of the streets and ripping your city apart or whatever. There's other ways you can step away from your positions because they're asking you to do something ridiculous. You can have absolutely with any place that complies to that. So everybody just help each other with what supplies you have. You can't keep it up if everybody steps away. Okay, and Trumpers doing the right thing in France. They're literally interrupting. Because if you keep bending over, pretty soon you have nothing left of yourself. You won't get your rights back. Rights never come back. They only go out the door. The more you sign off rights. This is what's happening right now, and you have to stay focused. Hier is het klaar en duidelijk, en ook daar staat natuurlijk terug 300% achter. We moeten stoppen met altijd maar te buigen. We zijn soevereine mensen, vrije mensen. En we mogen ons niet laten doen. We gaan altijd maar zaken toegeven en dan een masker en dan een sanitaire pas en dan dit en dat en dit en dat. Nee en nog een keer nee. Dat is gedaan. Dus dat legt ze duidelijk uit hier dat we daar moeten mee stoppen. Want hoe meer recht dat je afgeeft, krijg je meestal niet meer terug. We're in the absolute clash time. Okay, we're in that time. So that's why I've chosen tonight to do a big Zodiac on the world. And I know it's really hard to stay focused, to stay intent, to visualize your best possible outcome. But it's the most important right now. Okay, it is the most important. So stay together, help each other. Don't throw each other under the bus. Don't separate. They want us to all separate. Start looking at each other with angry eyes. Don't do it. Okay, let's have a look. What's going on? We're going to do a Zodiac spread for the whole world. Zodiac is een grote kaartlegging. Watching my videos, go back. Like I've done several of these Zodiac spreads over the last year or a couple of years that I've been reading, and just go back and have a look. You'll find one for sure. So we look at, it's like we're taking the temperature of the whole world in all the different areas. Door al die rare reclame, maar goed, we gaan dat vlug weer wegdoen. So 12 cards, each one representing a sign of the zodiac. Okay, but I'm reading it as taking the temperature of the world right now. So I won't go into a big explanation of that. I have in other videos, but I won't do it now because I think we got bigger fish to fry here. We got to just jump right into this. Okay, we got to know what's going on here. So the first house. So the placements of the cards in the zodiac is called a house. So we're gonna. When I say the first house, that's what I mean, the second house. First card laid down, second card laid down. Okay, so we've got the Three of Cups across from the Queen of Pentacles. So this is the ego of, say, the human race. So our ego right now. Now this is very interesting. Our ego. So the Three of Cups across from the Queen of Pentacles. And a zodiac spread looks at in the next year, how are things going to go? So
Dus alles wat Janine nu naar voren brengt, is in feite te maken met het jaar die nu komt. Dus vanaf vandaag een jaar erbij, dat is wat er nu uit die kaartlegging komt. For instance, I'll say, if we were going to absolutely collapse as a human race and become enslaved even further by the dark cult, okay, we wouldn't have these two cards here. Dus door het feit dat ze die twee eerste kaarten, waar ze van spreekt, wil het duidelijk zeggen dat we niet onder de zwarte krachten gaan blijven en dat we duidelijk onze vrijheid gaan terugkrijgen en dus zeker niet meer in slavernij gaan blijven van de zwarte krachten. Dat is voorbij. Okay, so that's good news. Right off the bat, that's good news. By this time next year, we could even be celebrating. And it's like we've got some kind of sense of ourselves back. We might even know ourselves. Tussen nu en een jaar, zegt ze, ziet ze ons eigenlijk letterlijk feestvieren, dat we terug compleet vrij zijn. En dat is in feite een heel andere manier ook waar we mee met elkaar gaan omgaan. Dus feestvieren en heel anders omgaan met elkaar. By this time next year, because she really knows herself, she really understands she's a manifester, and she's really good at trusting and manifesting what she needs by waiting, trusting, visualizing. She visualized this pentacle, and then it showed up in her lap, you see. So she's very, very good at calling to her what she needs. I feel like going through this time, we're actually going to learn, and this is what I've been talking about quite a bit, because I got to be honest, I've been learning this my whole life, so I think I'm kind of talking to you guys about this because it's been my life. My life's been learning that as you focus, intend, visualize, and speak about something, it becomes true. Okay, and she knows that, and we're all going to know that a lot more by this time next year. So we are learning that we are magical and that we are manifestors, and that this lesson that we're... Hier brengt ze duidelijk naar voren en we hebben dat inderdaad, de zwarte krachten hebben ons dat afgenomen, of proberen af te nemen in elk geval, dat we eigenlijk magische krachten hebben. We kunnen eigenlijk zaken manifesteren. Maar ze hebben dat allemaal afgedaan, de zwarte krachten, ze hebben ons daarin gehypnotiseerd, dat dat allemaal natuurlijk BS is. En dus met andere woorden, dat wij dat absoluut niet kunnen. Er zijn natuurlijk nog een aantal goeroes in India en dergelijke die dat wel kunnen, maar eigenlijk kunnen we dat allemaal. We hebben allemaal die krachten. Maar ze hebben ons eigenlijk via alle soorten zaken, ook doordat we fluor in tandpasta, in water en noem maar op. Ons eten, nanopartikels, dat ze via chemtrails over ons heen stoten. Ze hebben eigenlijk die krachten zoveel mogelijk kort gehouden dat we hebben. Maar door het feit dat dat allemaal zal stoppen, gaan we dus die krachten allemaal terug beginnen voelen. En we gaan dus heel anders omgaan met elkaar, maar ook heel anders zijn we gaan manifesteren, zaken manifesteren, zaken op een magische manier doen uitkomen. Dus daar heeft Janine het nu over. We're learning right now, somehow we all agreed to learn. And what we're going to do is become stronger and more powerful as a human race doing it, going through this, what we're going through. We're not going to be devastated people. So let that out of your minds. Right? Don't stay there. Stay focused on, wow, by this time next year, we're going to be a lot better at manifesting and understanding our true natures as humans. Okay? Because it's all been hidden from us for thousands of years. In history books, in manipulation, in all writings. In feite zegt hier dat we al duizenden jaren in die slavernij zitten, zoals dat ik constant vertel tegen de mensen. Mensen kijken dan meestal met hele grote ogen naar mij. Dat is ook begrijpbaar natuurlijk. Ik ben er 3 tot 7 uur per dag mee bezig met alles te bekijken en te doen. En proberen te begrijpen in feite. Maar duizenden jaren in feite. En dat zal allemaal bloed komen mensen. We gaan het allemaal te zien krijgen. Duizenden jaren zitten we in slavernij zonder dat we eigenlijk het gedacht hebben dat we in slavernij zaten. En het is dat ze ook uitlegt. Onze geschiedenis is compleet nep. De religie is gewoon een beperking. Alle georganiseerde religies zijn beperkingen van onze spiritualiteit, zijn beperkingen van onze kennis, van onze mogelijkheden. Scholen die rubbish, crap verkopen in feite aan de kinderen. Juist maar ook hun klaarstomen in feite om in dat matrix systeem, in dat hypnosesysteem,
te kunnen meedraaien. Hè. Hoeveel meer diploma's dat je hebt, oh fantastisch en zo verder en zo verder. Maar nee mensen, dat is het absoluut niet. Als mens moeten we heel anders nadenken. Manipulated. Okay, so, any kind of research you do on anything is suspect as far as I'm concerned, because who wrote it? How do we know? And what was their agenda? Right? It's just somebody's opinion written down as far as I'm concerned. Okay, so we're all learning to understand our world through our intuitive. En mensen gaan dan zeggen, ja, maar ja, er staat toch daar geschreven, of dit, of die heeft een boek geschreven en noem maar op. Goed, oké, en dan? Wie heeft dat boek geschreven? Welke agenda heeft die mens? Wat zit er in zijn achterhoofd? Dus met andere woorden, we gaan echt weer moeten kritisch nadenken over alles. To look for signs in nature, in our own intuitive knowing, in our unconscious knowing, to look to our wise people that have studied intuitive arts, to look at the ancient arts like astrology, numerology. We're all learning that. Those have all been demonized. Okay, and guess who demonized them? The dark cult, you know, under the guise of religious teachings. They demonized all of these great tools that were handed to us from the universal knowing. Ook bijvoorbeeld de Bijbel en zo verder. De Bijbel is natuurlijk een zeer mooie heft, een zeer mooi geschenk dat we gekregen hebben van God. Via Jezus natuurlijk, maar via andere profeten, de Koran, noem maar op. Allemaal zeer mooie geschriften, maar wat is er in feite finaal van overgebleven van de Bijbel? Hoeveel boeken zijn er niet weggestoken voor ons? Wat hebben ze niet herschreven? Mensen gaan echt ongelooflijke dingen te weten komen in de komende jaren. En je gaat dan misschien nu aan ballen en zeggen, ja, maar je durft over de Bijbel praten. Maar ja, mensen, ik durf erover praten omdat ik zeker ben dat ik gelijk ga hebben. Dus het komt nu al trouwens boven. Er is in Ethiopië een zeer oude Bijbel die al meer dan 1000 jaar bestaat ook. En er zijn dus in plaats van 50 boeken, of ik weet niet hoeveel dat er nu zijn, dat we zo gezegd kennen, er zijn er in de 80 boeken daarin. Dus met andere woorden, ja, bijvoorbeeld Enoch, dat hebben we gevonden met de Dead Scrolls, maar dat was ook weggestoken voor ons. Dus met andere woorden, mensen, alles gaan we moeten naar bekijken, want we zijn echt belogen en bedrogen waar dat we bij staan. A way to understand our world better. Okay, those have all been hidden from us, hidden in the Vatican vaults, hidden. And we've been told they were bad evil, when in fact they're actually what's the only thing that's going to work here. The real way to get news is intuiting it, divining it. Okay, that's what we're all going to change from watching news to, by this time next year, our news is going to come through our divining sources and connecting with our magic and our intuition. Now, this is financial. Ons nieuws, zegt Janine ook, en dat is ook duidelijk, zal op een heel andere manier naar ons toe komen. Ja, ten eerste nu de MSM, dat zal volledig verdwijnen, of zo goed als verdwijnen. Maar ze hebben ons gewoon belogen en bedrogen, dus waarom zouden ze nog moeten bestaan? Er gaan natuurlijk alternatieve bronnen zijn, zoals wij zelf, die op een eerlijke manier proberen de waarheid te verdelen. Maar dan ook door het feit dat onze intuïtie terug zal aangescherpt worden en onze mogelijkheden gaan aangescherpt worden, gaan we ook tappen uit een heel ander vaatje, uit het globale bewustzijn, uit het goddelijk bewustzijn. En we gaan echt duidelijk de waarheid weten. En ja, dat is ook onze awakening natuurlijk naar 5D. Alles zal daarmee te maken hebben. We gaan heel anders trillen, we gaan heel anders aanvoelen. En ja, dat zal allemaal heel anders worden, mensen. In the next year. We've got the hanged man, so right now it's all hanging in the balance. And also that tells me it's a really good time to just wait on big things like selling your home, buying new homes. Interesting, because I just did that. Oh well, it felt right for me, so I'm gonna deal with it no matter what. But it's a really good time in general for everybody to just wait and see around how finances are going to go, because things are getting very... Ja, nu zit ze even een beetje meer in het financiële te kijken. Waar dat ze het eerste dat ze naar voren brengt, dat is dat ze ziet uiteindelijk voor grote dingen te doen, aankopen, verkopen van bijvoorbeeld huizen, terreinen, noem maar op. Dat het beter zou zijn dat je een klein beetje de kat uit de boom kijkt. Misschien, oké, iedereen moet doen wat hij zelf het beste bij voelt. Dat is geen advies natuurlijk. Maar Janine kijkt maar in de kaarten natuurlijk.
Maar het komt erop neer dat ze eigenlijk daaruit ziet dat het beter zou zijn als je heel grote beslissingen moet nemen, dat je misschien beter een klein beetje wacht totdat dat komende jaar voorbij is. Uiteraard als het mogelijk is. Je moet altijd zien natuurlijk wat zijn de mogelijkheden. Als het moet, moet het. In the financial world, okay? This Knight of Cups says things are going to move in a new direction, a more heartfelt direction around how we understand and deal with finances and monies. Okay, I feel like we're coming more from our heart and less from that. Dus duidelijk zegt ze dat het financieel en het economische gaat veel meer vanuit ons hart gestuurd worden en niet meer van de greediness en moet nog dit en moet nog 35.000 bij hebben en moet dit en moet dat en nee, dat zal allemaal verdwijnen. Nee, we gaan vanuit ons hart in feite zaken aanvoelen. We gaan gewoon kijken hoe dat we elkaar kunnen helpen. Maar wat zijn gelukkig, want finaal als je neus hebt en je kunt slapen en je zit goed, waarom zou je er nog 2 of 3 bij willen? Waarom zou je moeten, weet ik veel wat, honderdduizenden euro's op je spaarrekening staan hebben of noem maar op. Hè. Het heeft geen zin, want als je dat in alle eerlijkheid vraagt en je kijkt jezelf aan in de spiegel en je zegt, kijk, ben ik daardoor gelukkiger met dat ik daar dat geld zie? Maar misschien een paar mensen die echt puur materialistisch zijn gaan zeggen, oh ja, ik ben daar gelukkiger, maar de meeste mensen gaan zeggen, ja, als ik inderdaad kan doen waar ik gelukkig mee ben, voor mijn kinderen, voor mezelf, een keer reizen en dergelijke, of verschillende reizen, wat kan ik dan doen met al de rest? Niks in feite. Dus dat is duidelijk dat we daar heel anders mee gaan omgaan en dat zal niet meer zo lang duren, mensen. Want we gaan eerst de hele financiële crisis en economische crisis op ons krijgen, dus zeg maar gerust, het is aan het komen. To acquire and accumulate wealth. I feel like that's shifting. The human race is shifting their understanding of that. And because our example of what that can do, all we have to do is look at what happened to Hollywood. They all literally sold their souls for money and fame. And of course, that's just the one. Nu heeft ze nog het voorbeeld van Hollywood, die natuurlijk al zo goed als vernietigd is. In feite bestaat dat al zo goed als niet meer. Maar dat die superstars gewoon voor in die lichtbaken staan en voor nog wat geld bij en nog wat en allemaal fame en glorie en glitter, dat ze eigenlijk letterlijk hun zielen aan de duivel hebben verkocht. Ook daar mensen, velen van jullie weten dat allemaal, gaan we dus enorme voorbeelden zien en ga je dus echt het verschot, als je niet mee bent, ga je het verschot van je leven doen. En van de acteurs die je allemaal gevolgd hebt, ga je dus echt het verschot van je leven doen, wat dat ze eigenlijk echt deden. Stuff here. That's just the bottom rung. Okay, because go all the way up to your highest levels in every sort of government, definitely religions, every religion, the highest rungs, they're all corrupt. But we're going to change all of that. And the way we understand finances and exchange of energy is going to be different. Our whole money system is likely going to be different with a card like that. And the hanged man says it's not quite known to us exactly what that's going to look like, but this card says it's going to be worth it. It's going to be worth all the trouble. All the trouble will be. Hier zegt ze dat eigenlijk nog niet echt gekend is, naar wat we gaan. Natuurlijk bepaalde van ons weten dat er ook altijd constant sprake is van Gesara Nisara, die eigenlijk al in bepaalde gevallen zelfs met bewijzen uitgerold wordt. Je hebt het Quantum Financial System, dat heb ik zelf gezien, dat er enorm snel internationale betalingen gebeuren in feite. Je doet het vandaag en boem, een paar seconden later staat het al waar ergens ter wereld. Dat is normaal niet mogelijk met het SWIFT-systeem. Dus er zijn echt wel dingen bezig achter de schermen, maar in feite officieel weten we niet. Maar het ziet er naar uit dat het nieuwe systeem dat we naartoe gaan in feite, dat eigenlijk een systeem zal zijn die ons gelukkig zal maken. Zij ziet november 2021 dat vele dingen gaan gekend zijn. Okay, so we've got the 9 of Pentacles, so we're going to be more free. So by this time next year, so this is around philosophies, the way we're thinking, the way we're... Dus meer vrijheid, die mensen, meer vrijheid. Look at everything with one eye and then the other eye. That they call that the crow wink. Okay, so crows. So somebody who's a crow medicine person, and actually I am. Also a raven crow, and I got some panther in there, and a hawk.
But anyway, so crow medicine people, they look at everything and go, really? How do I intuit that? Okay, they don't just buy anything that's told to them. Okay, so they're the type in school where... Hier legt ze uit dat je inderdaad kritisch moet zijn en afvragen, oei, is dat wel juist? Oh, waarom zou ik dat moeten volgen? Waarom? Omdat hij dat zegt. Ja, maar wie is die mens? En wat is zijn verborgen agenda? Wat doet hij? Enzoverder, enzoverder. Dat we op die manier gaan moeten meer en meer reageren. Considered the bad ones. Right? I was like the hardest. I'm sure my teachers, were ready to completely give up on me because I didn't buy anything they were selling. I was like, I don't know about that. And actually, there's a lot of people. Probably everybody watching this video was a bit like that in school. Why? Because school is really like the dark vault. Okay, school and all that kind of education that entire communities commit to, right? Like it's all been infiltrated by dark cult deep state. Okay, so they've literally been dumbing us down. De infiltratie is dus enorm, zegt ze, zowel in religie, scholen, in regeringen, in politiek in het algemeen. En ja, kortom, de infiltratie van de zwarte krachten zit eigenlijk letterlijk overal in. En dat is ook logisch, als ze duizenden jaren tijd hadden en geïntensifieerd de laatste 100 jaar, hebben ze natuurlijk tijd gehad om overal, tot in de kleinste dingen, dokters, ordes, noem maar op, het is overal geïnfiltreerd. Nee, dus dat is duidelijk. Nu, wat ik ook vlug een keer zou zeggen, er is hier een zware regenval bezig, dus als je dat hoort, geen nood mensen, het is de regen dat je hoort. And our education system and our mainstream media are the two main ways that they're doing that. Oh, and of course our organized religions. Okay, so those are some of the ways they're doing it. Okay, they've infiltrated all of these really important parts of our communities and culture, and they've taken them over. And they might have even invented them in the first place for the very thing that how they're using them. Right? They handed them to her, and we didn't question. Some of us did, but a lot of us didn't. Okay, so that's what we're all going to change. We're going to become incredibly independent thinkers. We're going to have a whole new... We gaan dus ongelooflijke, onafhankelijke denkers, kritische denkers worden. We gaan ons niet meer laten doen zoals dat we gaan dus de waarheid zien. We gaan dus het verschot van ons leven opdoen. En we gaan zeggen, dit nooit meer. Dus we gaan super onafhankelijke, kritische denkers worden. Leader and somebody to look up to as well. And this could be a world situation. So I'm thinking Mr. T is back seated in a really important place because both of these are my Mr. T cards. So somehow he's going to be known as... Mr. T gaat inderdaad misschien niet meer als president van de USA, maar op een zeer belangrijke positie eigenlijk wereldwijd komen. Niet omdat per se dat we moeten een leider volgen, maar gewoon uit dank, als we alles gaan weten, uit dank in feite voor wat dat hij gedaan heeft voor de wereld en voor de aarde in feite, gaan we hem met veel plezier graag zien zitten in deze belangrijke positie. You can throw that in there. There's some really good and powerful, kind and benevolent rulers helping with these guys. Okay, so there's a whole group undergird that I call sort of the shadow. Used to be the deep state was the shadow government. Now Mr. T and the alliance. They are actually the shadow government. I believe all over the world. Okay, so it looks like we're going to be more independent thinking, but we will have some leadership here. And I'm not saying we have to agree to that. Some people won't accept it as... Leiderschap, mensen, maar leiderschap zal niet meer zijn zoals dat we er nu over denken. Nee, niet dat je zogezegd hiërarchisch onder iemand staat en zo verder. Nee, het gaat te maken hebben met specialiteiten. En we gaan met veel plezier iemand volgen die bijvoorbeeld een specialiteit in dat hebben. En dan zeggen oké, in specialiteit water bijvoorbeeld, we gaan die mensen inderdaad met al zijn specialiteit proberen te volgen als een soort leider. In de zin van ons het goede voorbeeld tonen, ons helpen op de weg. Dat is een leider in feite. Niet zoals dat nu leiders in feite proberen de anderen onder de duim te houden. Dat zijn eigenlijk geen leiders, dat zijn eigenlijk tirannen. Een echte leider gaat in feite de andere mensen naar boven duwen, zoveel mogelijk.
dat ze inderdaad verbeteren, dat ze met andere woorden wilde hebben, dat ze vooruit gaan, dat ze kennis overdragen, noem maar op. Dat is een echte leider. En niet degene die nu de mensen in slavernij houden, dat zijn eigenlijk geen leiders. Zij denken dat ze leiders zijn, maar ze zijn gewoon tirannen. Somebody important in their lives. Okay, that'll be up to us because we're going to have more independence. But it does look like he'll be recognized for all the work he's done. So that's good to know. Okay, so we've got this is in the home, so the fourth house. So that was the third, how you're thinking, your mental thoughts. That was the house of Gemini. The fourth house, the home, our home. Okay, so it doesn't look like our homes are incredibly all grown up. Like this feels like, so there's this Four of Cups, so that's interesting. The Four of Cups, something's being handed to us. Something's being handed to us, and we've got the Hierophant up at the top. The Hierophant. Okay, I believe our educating, because this card here often means the deep state dark cult, but then it's sitting right next to the King of Wands. Surrender to. Okay, so the way we've educated our children was deep state dark cult. Ja, hier begint ze eigenlijk over het onderwijs. En dat is ook duidelijk. We hebben dat ook gezien met die mondmaskers en andere zaken. Ook hier natuurlijk in Vlaanderen, maar overal ter wereld. Dat ze de kinderen eigenlijk echt pijn doen. Mondmaskers niet meer met elkaar mogen omgaan. Zelfs de kleinste kinderen toe. Nu ook duwen om die schorpioenensteken te nemen. Allee, ja, echt een ramp. Dus onze scholen, ons onderwijs is het niet waard om inderdaad onze kinderen nog te mogen begeleiden. Nee, dat gaat stoppen. Nee, die mensen hebben getoond dat ze het niet waard zijn voor onze kinderen te kunnen onderwijzen. En dat zal dus helemaal veranderen. En dat legt Janine nu ook uit. Okay, so sending them all to public schools. Just think about it, public schools. What a great way to get into the minds of the youth, okay? And manipulate people. Have a public school system. And have all the people at the very top of the public school system, and then the governments that govern the public school system, have them all deep state. Okay, so that's what happened. Okay, so we're going to have to rethink the way we educate our children. It looks like a lot more people are going to educate in smaller groups. Ja, zoals ik al zei, dus de educatie, het onderwijs zal meer zijn, kleinere groepen. Er zal ook natuurlijk bepaalde mensen gaan samen doen om thuisonderwijs te kunnen geven of onderwijs in kleinere groepen. Of er zullen alternatieve onderwijssystemen komen die ook in kleinere, meer ervaringsgerichte manieren, die ook al een stukje bestaan hier en daar, in hele kleine getallen. Maar dat zal dus echt wel de toekomst worden en zeker niet meer wat er nu bestaat. Dat zal verdwijnen, mensen. Groups or even homeschool. Okay, so we're not going to be trusting our children in large public schools anymore by this time next year. So that's interesting. And that just makes sense. What we've been figuring out they've been up to in schools. Okay, so we've got the Page of Wands here across surrender to. So this is around fifth house, so our creativity, art and creativity. We're going to have to start all over again because all of those the upper levels of the art world, the music world, the movie industry, it's all dark cult. Okay, to get to the top of those worlds, or to get to be a world known, okay, a star as it were, you would have had to sell your soul basically. So that's the short and long of it. We're going to have new ways of expressing ourselves, new people coming up in the world. Ook cultureel, zoals dan nu mensen kijken op naar stars en glitter en ding, dat gaat verdwijnen. We gaan ook veel meer regionaal beginnen werken terug. We gaan inderdaad kunstenaars en showmensen en noem maar op, in feite, zangers, noem ze maar allemaal op, gaan we veel meer regionaal doen. We gaan ze ondersteunen regionaal. Dat mensen die echt, laten we zeggen, talentvol zijn, ook effectief hun talenten kunnen uitbouwen. Nu is het zo, als je niet meedoet met het systeem, als je niet bij manier van spreken u onder de andere legt in feite, dat je eigenlijk in veel gevallen niet aan de bak geraakt. Je moet dus meespelen met het systeem en dat systeem is rottevort. Dus met andere woorden, dat zal verdwijnen. We gaan heel anders omgaan met onze talentvolle artiesten, in welke zin dat het ook mogen zijn. Smaller groups all over the world may be recognized in their community. Okay, so it won't be like the
elite like levels of stardom that we're used to. It's not going to be like that. Those untouchable people that were actually like demonic. Okay, we're not going to have those people anymore. But this is going to get a lot smaller, and there's going to be within communities people rising to the top of their. Eigenlijk de rode lijn en alles, niet alleen nu voor. We hebben educatie gehad, onderwijs, we zijn nu bezig over cultuur, kunst, noem maar op, allerlei activiteiten in die zin, maar neem maar de rode lijn er helemaal door onze hele nieuwe structuur van wereld dat we gaan creëren, zal alles veel verkleinen, we gaan echt veel dichter bij elkaar komen. Het zal dus niet meer dat zijn, maar het zal dus dat zijn dat we gaan doen, op allerlei niveaus. For various things that they're doing, art, music. Yeah, this is going to be very different. So we're going to have to surrender Hollywood. Okay, you guys are going to have, we're going to have to surrender. Ja, dat wisten we wel. Hollywood is toch kapot. Hollywood is al vernietigd. We've discovered that a lot of those people are cloned and or pillaged for their good looks, by the way, and manipulated. And a whole lot of the satanic ritual abuse was their childhood and inversion. So born one sex and brought up as another. Okay, without. Ook veel van die artiesten in Hollywood zijn opgegroeid in satanische families. Ja, ze zijn zelf misbruikt geweest als kind. Ja, het is echt, ja, zoals dat Trump het zegt, het is een moeras die nog veel dieper was dan dat hij gedacht heeft op het moment dat hij gestart is in 2016. Het is ongelooflijk, mensen. Maybe they're well, absolutely without their permission. But maybe even later they don't even realize. So people were idolizing as divine feminine are not even females, and people were idolizing as the strong males are not even born males. So it's the ultimate trick. Ja, terug een reclame dat we niet kunnen tegenhouden. Maar wel vlug eruit gaan. And we're being completely laughed at by this dark cult. Okay, that's part of their plan is to completely fool us and invert everything. Okay, so that's not going to be. We're all onto them now. So our art world and our huge. De zwarte krachten hebben altijd in het geheim gewerkt via allerlei genootschappen, Freemasons, dus vrijmetselaars, noem ze maar allemaal op, al die geheime genootschappen, NGO's, noem maar op, altijd in het geheim. Maar nu hebben ze moeten volledig hun kaarten blootleggen en dat gaat niet voor hen, ze gaan eraan. We zien de waarheid en we gaan die waarheid niet accepteren. En dan zijn ze gewoon weg, ja, ze kunnen niet blijven leven, dan ze moeten eruit. I'm sick of idolizing and wasting a bunch of time idolizing a bunch of people. We have no idea what they're really like and what they've been up to. Okay, so here. Ja, waarom in feite hebben wij acteurs of noem maar op, al dat soort mensen, muziekartiesten en zo verder, popdingen, waarom idealiseren wij ze? Als je dan kijkt, dat zijn in feite hetzelfde met sporttoestanden, mensen die daar miljoenen en miljoenen verdienen. En dan zitten daar mensen die geen nagel hebben, zitten er dan te kijken of gaan dan inderdaad nog een abonnement gaan kopen of noem maar op. Alleen mensen, we gaan dat ook echt helemaal moeten kritisch herbekijken. Daily routine, so our daily work routine. Okay, we're going to have to really rethink that. And it's interesting, healers and anybody in the healing arts and more organic ways of healing, natural path healing, and also counseling in ways that might be using divine systems and things like that. So people that give wise counsel are really good areas to look into. So if you're thinking of a new career, als je denkt aan een nieuwe carrière, zegt hier in de nieuwe wereld, zie je natuurlijk healing. Ik zelf denk ook daarbij aan therapie. Van mensen gaan dus in depressiviteit vallen, gaan het verschot van hun leven doen als ze de waarheid zullen kennen. Mensen gaan hun religie zien in elkaar stuiken, gaan de waarheid leren kennen. Dat gaat gigantisch zijn voor die mensen. En die mensen gaan hulp nodig hebben. Dus al wat dat therapie is, healing, mensen helpen in feite. Ook eventueel channeling, zaken doorkrijgen, dat je dan inderdaad aan de mensen uitlegt, zal zeer belangrijk worden. Good at leading others, helping others to understand themselves? Are you good at coaching, life coaching? Are you good at, or do you have a healing art? Because we're going to really need the healers and people working with, like helping people
people through sort of readjusting after the smoke settles or the dust settles on this unbelievable change that's happened. Like the whole world isn't what we thought it was. There's going to be a lot of people that need a lot of work through that, and they're going to need to really. Our healers and our counselors and our intuitives, yeah, we're going to need them. And they're going to have to learn to take their egos out of the agendas and just be good channelers. It's not going to be about rising up. Het mag niet meer over ego's gaan, ook niet die healers, therapisten, noem maar op. Nee, het is niet meer over je ego dat gaat, niet meer dat je moet, ik weet niet hoeveel verdienen en dergelijke. Het gaat eigenlijk over mensen helpen vanuit je hart. Dus daar gaan natuurlijk enorme veranderingen moeten nog gebeuren, maar dat zal ook automatisch komen doordat we die waarheid gaan kennen en de mensen aan het verschatten van hun leven en we gaan terug. Een mens die een accident ziet, gaat altijd proberen direct te helpen. Dat is een echte mens. En met andere woorden, dat is juist hetzelfde. Op het moment dat al die waarheden gaan uitkomen, gaan de mensen automatisch, boem, dichter bij elkaar komen en elkaar automatisch helpen. Trade for your work. I'm not saying, I don't believe in barterism, but I also don't believe in idolizing anybody. Okay, so there's going to be a whole new way, a whole new sort of way to work in the world. And a lot of people are discovering that through this whole lockdown situation. A lot of people have changed what they did for a living. Ja, de lockdowns zijn niet alleen maar negatief, ze zijn ook positief. Okay, they're going to implode. When everybody finds out what Amazon, Inderdaad, als dus de mensen gaan Amazon, al die grote supermarkten, al die grote airlines, als ze zullen zien wat er daar eigenlijk echt achter zit, van smeerlapperij en van zwarte krachten, gaat dat allemaal imploderen. Dat zullen allemaal firma's zijn die gewoon wat zullen imploderen. Dat wil zeggen, zoals een plumpudding in elkaar stuiken en gedaan ermee. Ja, McDonald's, met mensenvlees. Ja. So anything huge and corporate, okay? I don't think we're going to let them stand, you guys. We're going to go back to smaller, more community-based organizations. Ja. We're going to support local. Kleiner. Yeah, it's going to be very kleiner, lokaal. So travel. We will be doing elkaar helpen. We gaan vele reizen zetten. Very social. I feel like all of this talk about what's coming down this month looks really like, oh my goodness, nobody's going to be able to travel without a pass. Okay, not going to happen, you guys. By this time next year, not going to be the case. Wow. So we've got the Emperor right in the middle. So that's the 13th card. I pulled it right just for the mood. Okay, the mood. But the biggest thing that we're absolutely questioning and we're going to completely change is our governments all over the world. What do we consider a government? Who do we give that power over? Politiek zal compleet veranderen, mensen. Compleet. And how do we govern the governments? Okay, that's going to really be a really big building block, is really taking apart entirely our government systems. That's huge. I think they've largely been taken apart. Some of us don't know about it yet, but I believe they have been in the background. And we're going to have to restructure all forms of government on all levels. So we're going to have to roll up our sleeves and get to work, people. Yeah. And we're going to have to love ourselves through it. Begint er maar aan, mensen. Through who's been, got their cure and who didn't. Like, don't let them separate you. Okay, that is where we would fall apart. That is exactly what they wanted us to do. Thank you so much for watching. We gaan het hierbij laten, mensen. Ik ga mijn mijn screen stoppen. Ik had beloofd dat Ilona nog zou komen en dan Harris Jr. Maar ik zal dat in een volgend filmpje doen, waarschijnlijk nog vandaag. Want ik heb er nu geen... het zou anders te lang worden. Dank u wel, beste vrienden, om terug te luisteren. Om de tijd te maken om ons te beluisteren. En laat het duimpje achter. Abonneer je op onze channel.
subscribe bij ons. Dat is zeer belangrijk voor ons ook. Wij doen het voor u en we zijn daar heel blij mee dat we daarmee gestart zijn. En we gaan dat nog verder uitbreiden, mensen. Dus help ons, steun ons en dank u wel daarvoor. Tot het volgende filmpje.